Goedenavond, het is zaterdag 2 juli en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Concert at Sea 2022. Het is de laatste dag van het driedaagse en tevens ook grootste muziekfestival van Zeeland. En dat het na 2 jaar corona weer kan, daar wordt hier op de Brouwersdam volop van genoten. De hele Brouwersdam doet mee, dit wordt fantastisch. We gaan genieten! Ja, hartstikke leuk. Ik ben echt blij dat het weer kan, want het was echt zo lang geleden. Ja, dat is gewoon echt top. We hebben er al 2 jaar op gewacht, dus alles eigenlijk is wel leuk. Het is super gezellig met iedereen. Mijn stem is er een beetje van weggegaan de afgelopen paar dagen. Maar dat betekent alleen maar dat het hartstikke leuk was. Het is niet meer alleen het festival van de organisatoren en van Bluff. Het is een beetje van heel Zeeland geworden, want iedereen omarmt het. En het is nooit gezeik, het is altijd gewoon fucking gezellig. Het is ook een beetje van ons, zo is het. Voor mij voelt Zeeland, ben ik al nog zenuwachtiger voor dan ergens anders. Dus ik heb heel veel zin en tegelijk ook wel een beetje zin dat het klaar is. Bluff sluit vanavond traditiegetrouw het festival af op het hoofdpodium voor 45.000 bezoekers. In Oost-Soeburg is vannacht een 17-jarige jongen zwaar gewond geraakt bij een steekpartij. Dat gebeurde rond 12:30 bij het parkeerterrein boven de supermarkt aan het Oranjeplein. De politie heeft 2 meisjes van 14 en 16 en 2 jongens van 15 en 16 uit Middelburg en Vlissingen aangehouden. De politie is nu nog op zoek naar een getuige. Het gaat om een man die er zijn hond uitliet. Deze beelden zouden we wat de provincie Zeeland betreft over een paar jaar weer moeten zien. De finish van een toeretappe zou zeer welkom zijn. Maar er moet er nog veel gebeuren. We weten dat we 2 voorwaarden hebben waaronder we eventueel een toerstart of tourfinish in Zeeland kunnen hebben. De eerste is dat het ergens in Nederland zal moeten starten. Een Grand Départ in Rotterdam bijvoorbeeld. En de tweede is dat dan het bedrijfsleven ook met ons samen moet willen werken. Nou, met beide zaken zijn we nog steeds bezig. Rotterdam heeft zich kandidaat gesteld voor 2024 of 2025. Volgens de Italiaanse media zou het grote vertrek in 2024 in Florence gaan gebeuren. Zeeland is dan ook flexibel. Nee, dit soort zaken zijn iets van lange adem. Dat is ook de vorige keer gebleken. Florence hebben wij ook gelezen. Dat zou dan ook weer betekenen dat in 2025 de start in Frankrijk zelf is. Hè, want dat is om en om. En dan heb je het dus misschien over 26. Maar het zou ook net zo goed 24 kunnen zijn. Want in Rotterdam richten ze zich nog steeds op dat jaar. Contacten onderhouden met de toerdirectie is belangrijk. En daarom zorgt de Zeeuwse delegatie ervoor dat ze elkaar regelmatig zien. De stichting is in Parijs-Roubaix geweest. Misschien dat de stichting ook nog wel naar België gaat. Dat zou kunnen, want daar is natuurlijk ook een etappe. De contacten zijn goed, maar we weten ook dat deze beslissingen zo van enorme betekenis zijn. Die nemen ze niet tijdens de Tour de France zelf. Dus de contacten blijven en we wachten af welke beslissing ze gaan nemen. Hier in de buurt van Perkpolder, waar vroeger de boot naar Kruiningen aankwam, moet een nieuwe wijk ontstaan. Waterzanden. En vanaf vandaag is er een nieuw verkoopkantoor geopend, waar mensen die geïnteresseerd zijn een kijkje kunnen nemen. Wij zijn eigenlijk een jaar geleden de verkoop opgestart. Vandaar de grote aantal aanwezigen. En van de eerste 85 units zijn quasi voor 70% verkocht. Volgens sommige mensen zou de bouw een belangrijke impuls betekenen voor het gebied. Stichting Schone Polder ziet dat anders. Volgens hen is de grond die gestort gaat worden om de dijk op te bouwen verontreinigd. En ze voeren nog steeds rechtszaken om de bouw uit te stellen en aan te passen. De projectleider is het daar niet mee eens. De gronden die wij vanaf augustus gaan aanbrengen om ons dorp verder uit te rollen naar een stranddorp, dat gebeurt met schone grond, punt. En dat is wetenschappelijk onderbouwd. En ook de mensen die een woning gekocht hebben of interesse toonden om er een te kopen, maken zich niet druk. Ja, het is niet vervuild, hè, want ik heb er vorige week, een paar weken geleden een zitting over gehad en er is niks vervuild. De deskundigen, en als ik die niet meer geloof, dan houdt het op. Er zullen stalen genomen worden, dus we rekenen er wel op dat het goed gaat komen. De start van de bouw is voorzien voor begin 2023. Onverantwoord en levensgevaarlijk. Zo noemt de Fietsersbond de plannen voor de weg over de Zanddijk. De weg, de N673, verbindt Ierseke met de A58. Maar hij is te smal en te gevaarlijk en daarom wordt hij aangepast.
Fietsers komen op een parallelweg te rijden. Een slecht idee volgens de Fietsersbond. En dan moet je je voorstellen dat daar dus een jonge boer met een tractor of een chauffeur met een grote vrachtauto dendert je dan voorbij. En men zegt allemaal wel, ja, het is een parallelweg. Maar ik geef u op een briefje dat het gewoon levensgevaarlijk is, al die grote machines. De Fietsersbond en 3 andere belanghebbenden kwamen deze week hun verhaal doen bij Provinciale Staten in Middelburg. René Rijngoud van de actiegroep Zanddijk deed dat ook. Normaal gesproken doe je je huiswerk voordat je dit soort besluiten gaat nemen. En in mijn optiek is dat absoluut niet gebeurd. Ik heb vandaag proberen cruciale risico's bloot te leggen. En ik hoop dat ze daar hun voordeel mee doen en het tij keren. Maar volgens gedeputeerde Harry van der Maas klopt er niets van die kritiek. Hij noemt de manier waarop Rijngoud zaken verwoordt zelfs denigrerend. Ook het ontwerp van de fietspaden is nog niet klaar en wordt nog verbeterd, zegt de provincie. Als alles volgens plan verloopt, moet de nieuwe weg in 2027 klaar zijn. We hadden vandaag een vrij zonnige dag met enkele stapelwolken, maar ook flinke zonnige perioden. En het bleef vandaag droog met maximumtemperaturen van 22 tot 24 graden. Vanavond krijgen we een zwoele zomeravond en het is nog altijd vrij zonnig. Vanavond lost de bewolking op en vannacht zijn er brede opklaringen. En daarbij komen de temperaturen te liggen tussen 13 en 15 graden met een zwakke tot matige westelijke wind. Morgen blijft het overwegend droog, al komt er wel een storing over. Dat betekent dat er wat meer bewolking is, maar het blijft droog en de zon die schijnt ook af en toe. De wind komt uit het noordwesten en is matig en daardoor liggen de temperaturen iets lager dan vandaag, rond 20 graden. Volgende week houden we ook droog weer. Het blijft overwegend droog onder invloed van een relatief hoge luchtdruk. De temperaturen schommelen rond de 20 graden en de wind komt dan uit het westen tot noordwesten en wordt matig, soms vrij krachtig. En tot zover Zeeland nu voor vandaag. Straks ben ik uiteraard nog bij u terug met Zeeland de Week, met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Dus graag tot zo.